wanna love you, en welkom terug op mijn kanaal. Ik ben Nina van simplyandspecial.nl en ik heb vandaag weer een nieuwe vlog voor jullie. Ik heb zojuist een video opgenomen met een aantal nieuwe haarproducten en die komt volgende week ergens online. Maar goed, ik weet niet precies wanneer jullie deze vlog gaan zien. Maar goed, ik neem jullie dit weekend weer mee. En dit vriendje die wil naar buiten, hè? Kenzo, wil je naar buiten op het balkon? De zon schijnt, hè? Vind jij lekker? Kijk eens. Kijk, kom eens. Hoppakee. Kijk eens, kan je lekker in de zon zitten. Genieten. Oeh, Pelle. Lekker bisje, meid. Nou, daar. Lekker bisje. Lekker, hè? En jij hier. Ja, moet je gewoon in die bak kruipen. Die andere kant niet aan, hoor. Kom op. Hierop. Je bellen. Kenzo die ligt er weer bij als altijd. Onder zijn deken, in zijn mandje. En dit is zijn nieuwe speeltje. Een rammelaar. Die vind jij leuk, hè? Oeh, lamzak. Lamzak. Oeh, ben je zo lui, hè? Nou, zoals ik net al zei, is Lisa de hamster dood. En we rijden nu in het bos en we gaan haar hier ergens begraven. We gaan haar een mooie laatste plekje geven. Ja. Dus. Oh, je hebt een kruisje gemaakt. Ja. Wat een pechdag. Nou zit er een spijker en een schroef in het wiel. Ook dat nog. De vakman aan het werk. Kijk, hoe zijn er gisteren ook al zo was? Ik zei het hoor, er is iets aan de hand. Wat dan? Gisteren? Ja. Ja, gisteren was dit ook al hier, deze kut. Het is een mooie klote. Ja. Nou, het lijkt ons niet echt mee te zitten vandaag. Want ja, zoals ik al zei, Lisa is dus dood. We hebben haar net begraven en we willen wegrijden in het bos. En er zit een schroef in de band. Dus... ja, een beetje balen, want we wilden dus naar Kasteelpark in Borren. Maar goed, dat kan dus niet nu. Dus we moeten even de banden verwisselen. We hebben gelukkig nog andere banden die we erop kunnen doen. Dus ik hoop dat we dan alsnog kunnen gaan. En vandaag draag ik trouwens Please Me van MAC op mijn lippen. En ik vind hem eigenlijk toch wel heel erg mooi. Ik moet hem echt vaker erbij gaan pakken. En verder draag ik hier nog wat puisten. En hier nog... Nee, dat is natuurlijk een grapje. Maar goed. Mijn huid is echt een ramp op het moment. En daar baal ik best wel van. En ja, daar kan je er maar beter een grapje van maken dan serieus van gaan zitten balen. En nu is hier de auto aan het afspuiten zoals je waarschijnlijk wilt. En verder ben ik aan het genieten van een lekker dropje. Dus jullie gaan zien... we dadelijk nog alsnog kunnen gaan. Precies 10 euro. Nou, het is ondertussen al 2:30 en we zijn nog steeds niet in Kasteelpark. Want deze meneer, die had weer honger. Dus we moesten weer eten halen. Dus dat gaan we nu even snel doen. En dan gaan we eindelijk naar Kasteelpark. Ja. Yeah. Hallo, hoi, dank u. Dank u wel, doei. Oh. Kijk dan deze. Het is die ice frappé. Hoe je het ook zegt.
Lekkere maestro. Ja. Ik heb kippetjes. Ja, ik heb ook kippetjes. Kippie kippie. We zijn er bijna, we zijn er bijna. We moeten kei ver weg parkeren. Want pas op. Er is geen parkeerplaats meer. Maar nu zijn we er bijna. Kijk, we zijn er. Yay. Oei, oh sorry. Moet je wel geven, schat. Ja. Lekker. Hier. Hier, daar had hij hem. Hey, daar is hem. Pak nou maar. Zeg, heb jij brood meegebracht? Weet je hoe wij dat wij zeggen? Heb jij brood meegebracht, of wat? Ja. Hoppakee. Oh, hier is Bambi ook. Ja. Ja, Bambi. Wil je ook een peertje? Lekker, hè? Nu is het cute. Doei. Hij kwispelt. Kwispelt die? Zo? Ja, hij kwispelt. Lekker een zonnetje. En daar staat die andere. Die schattig, hè? Lekkere billetjes. Ik wil hem ook aaien. Stiekem gewoon broodjes geven. Ja. Jij bent een stiekemer. Vriend, hè? Hij is aan het smullen. Lekker? Oh, lekker. Nou, wij zijn dus hoi. Hoi. In het kasteelpark nog steeds en het is super mooi weer. Zoals je ziet aan de reflectie op mijn gezicht. Jij past er niet zo goed bij. Nee, maar dan kom ik wel groot hoor. Dus ik moet een beetje zo de. En het is echt heel mooi. Gaat hij. Hij is blij, zie je? Hij lacht. En hij kwispelt ook. Oei. Die andere ook. Dat zei hij tegen mij. Mag hij niet voeren? Nee, mag hij niet meer. Hij doet stiekem. Ja. Kijk dan, hij lacht. Ja. Hij kijkt blij. I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down car in. 4 years, no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar in. We zijn weer thuis en nou gaan we eten maken. Meal prepping voor Willy, mijn vriend. En het wordt kip met zelfgemaakte satésaus. Naar een recept van Lekker en Simpel. Dus ik ben benieuwd. Ik ken zo. Ben je blij dat wij weer thuis zijn? Ja. Je bent blij, hè? Ik ben ook blij. Ik ben ook blij dat jij er bent. I love you. Nou, dit is het resultaat. Kip saté en overvloed. Het ziet er zo niet echt lekker uit. Ik wil bij deze nog even de vlog afsluiten, want ik was het gisteren helemaal vergeten. Het was een beetje een rare dag en chaotisch en het liep niet helemaal soepel allemaal. Ook met Lisa de hamster dus. Maar goed, bij deze wil ik alsnog even de vlog afsluiten. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te zien. En doe dan alvast een duimpje omhoog als je het leuk vond. En dan wil ik je bedanken voor het kijken en tot de volgende video. Doei!